Onder tafelsjoch van belangrijke edelmannen worden de rouwborden in het kerken minutieus opknapt. Wat goud is, krijgt zijn glans weer om en letters, doek en ornamenten komen weer te libben. Een bijzondere klus voor de restaurator. Heel bijzonder. Het is natuurlijk sowieso een bijzondere kerk vanwege die 16 rouwborden die hier hangen. En het zijn rouwborden die variëren van de 17e eeuw tot en met de 19e eeuw. Dat is ook best wel bijzonder. En ja, het is een geweldige klus natuurlijk om te doen. Die ruzies ben die van de 17e eeuw? Ja, dat zijn de oudste die hier zijn, ja. De meeste rouwborden in Tjerken binnen vernield in de Franse tijd. Hege Beintem had de grootste sammeling van Friesland. Hoe deze bewaren bleven binnen is een mysterie. Het is net op schrift gesteld wat er maar de borden dient is. Maar we denken dat zij uit de kerken voorthellen binnen en dat ze in de staten van de familie Van Eijsten bewaren binnen. In Harsta-staten? Ja, dat is onder voet van de Terp, zo'n beetje 400 meter verderop. En die families die hadden die redden van de Franse revolutie en de vernielers? Dat denken wij, ja. En nu worden ze redden van het verval. Er zijn meer restauraties west, dat is je? Ja. Onder plastic en... Ja, door de jaren heen is er heel wat gebeurd hier. En ja, het is natuurlijk een prachtig project, dat project wat daar zit, hè, met dat plastic wat erop zit. Het is bijzonder. Aan de ene kant ben je geneigd om dat terug te brengen naar de originaliteit. Maar tegelijkertijd is het natuurlijk fantastisch dat er van die tijd een soort bouwmarktoplossing gezocht is van plastic stripjes en hoeklatjes en dubbelzijdige tape. Dus het is ook alweer een heel mooi monument om te laten zitten. Het is duidelijk te zien, hokker nog matten en hokker al dieren binnen. We zeggen benamen dat het goud weer helemaal opkalevateren wordt, hè? Ja, dat is ook de belangrijkste taak hier. We zijn conserverende restauratoren, dus wat je doet is eigenlijk behouden van wat er eigenlijk zit. En wat er nu gebeurd is, in de loop van de jaren hebben ze goudverf over bladgoud heen gezet. En op dat moment was het natuurlijk mooi glim, maar na 50, 60 of 100 jaar wordt het grijs. Nou, wat wij nu doen is de goudverven verwijderen en het originele bladgoud weer tevoorschijn halen. Dat eigenlijk nog heel mooi is. De rouwborden moeten eind januari kleer wezen.